zaterdag. Tineke en Willem, goedemorgen. Goedemorgen. Zeg, jullie doen van alles rondom Middelburg 800, rondom de geschiedenis van de stad Middelburg. En jullie verzorgen ook tochten door de stad. Juist. Hè? Ook in het najaar gaan jullie dingen doen. En dat ligt hier. Wandel langs de meesters van Middelburg. Een stadswandeling in het kader van Middelburg 800. Klopt. Maar dat is nog ver weg. Maar we zijn hier even bij elkaar omdat jullie een oproep hebben. Kunnen jullie vertellen wat die oproep is? Nou, onze oproep die heeft al een keer in de bode faam gestaan, maar daar hebben wij nog helaas weinig reacties op. Het gaat er ons om, wij maken een route. Willem en ik doen dat al bijna dagelijks als stadsgidsen. Maar wij willen nu een route langs de meesters van Middelburg. Maar dat kan je heel breed uittrekken. Meesters van Middelburg kan ook een kind van 8 zijn met een prachtige tekening van de Lange Jan of de Koepoort of het stadhuis of nempart wat. Of bijvoorbeeld iemand die een prachtig borduurwerk heeft, of je tekent of je fotografeert. Maar heb jij iets wat je denkt dat past in de route van Middelburg 800 en wil jij dat tijdelijk afstaan om op die route bij iemand anders achter het raam tentoon te stellen, dan houden wij ons aanbevolen en vragen wij jullie om contact met ons op te nemen. Maar als nou iemand bijvoorbeeld een schilderij heeft van een, laten we zeggen, van een echte kunstenaar of een echt werk, is dat ook welkom of moet het amateurkunst zijn? Nee, Maakt niet alles uit. is welkom. Alles is welkom. Als het maar past in Middelburg 800. Dus niet een schilderijtje van Veren of een sieraad of een beeldhouwwerkje wat verder nergens mee te maken heeft. Middelburg moet herkenbaar zijn in wat je aanlevert. Nou, dus dat mag dat... fotomateriaal, tekenmateriaal, Alles. handwerk, alles mag het zijn. Oké, en dan is ook wel belangrijk, als dan iemand iets heeft, waar kan hij er dan mee terecht of wat moet hij dan doen? Ga je Dan of zo? mogen ze mailen naar wandelmee800@gmail.com. Uitstekend, dat zal ik er dan ook nog bij zetten. Dat is hartstikke fijn. Ja, misschien ter aanvulling nog, want dit gaat dus alleen om de particulieren, maar de galeries langs de route, en dat zijn er nogal wat, die hebben dus ook toegezegd dat ze dus op die data of in die periode, als wij die wandeling maken, dat zij dan dus ook schilderijen of aquarellen of in ieder geval kunstwerken in de etalage zetten die Middelburg verbeeldt. Nou, helder verhaal. Dank jullie wel voor de tijd en Nou, we gaan de oproep jij ook luisteren. bedankt.